Ik zei, ik eet voort hassen. Ze liet de krukken van me en rende keihard weg. Ik zei, haha, ik heb je genezen, graag gedaan. Dus ik rende zo die deur, ik zei, avondklok! Niemand heeft deze film gezien. Want ik ben nu de zelfscan-kassa koning! Oh man, ik hou van dat ding, jongen. Echt gewoon piep, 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 snel dat ik ben. Nou, hij ziet er toch hartstikke goed uit. Als het positief is, kan ik het toch gewoon zeggen. Is een mozzarella? Is dit mozzarella? You know ananas? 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 You know ananas? Ik heb hier alles schoongemaakt. Weet je hoe moeilijk het is om aan de stofzuiger te komen op het tropisch regenwoud?